Bonjour, daar zijn we weer. Goedemorgen. Het is 11 uur 's ochtends en we gaan nu heerlijk naar het strand van Charlevoix. En ik heb nog niet ontbeten, maar ik heb wel iets lekkers bij me. We gaan zometeen gaan choppen. Een hele kip met friet. Ja toch? Hey boy. Ik laat hem gewoon vallen. Maar mind side. Eenmaal in mijn maag is hij toch helemaal gevallen. Heerlijk. Beetje broeia, of niet? Ik was te enthousiast. Omdat ik honger heb, was lomp. Maar mijn zijt, I don't give a fuck. Niemand kent me hier. Ik ben Mr. Unknown Hero. Dus ja, ga heerlijk choppen. Vandaag is het warm, 31 graden. Heerlijk aan het strand liggen. Zometeen ook nog zwembad pakken. Gisteren gingen we voor het eerst naar het zwembad. We zijn er al een week. We hebben maar één keer gezwommen in het zwembad. Maar ja. Zometeen dus weer, heerlijk. Even genieten van onze laatste paar dagen. Komt goed. Genietings. Ja toch, sowieso. Ai, we zitten nu heerlijk op het strand. We hebben ons plekje gevonden. Het is krap hier al, maar mangs uit. Mensen gaan vanzelf een beetje aan de kant. Ze zijn bang voor me, enige zwarte hier al. En nu zijn we heerlijk aan het chappen. Friet. En kijk eens, die heerlijk gekruide kip. Jawel. Jezus, hé. Hey. Manon is ook aan het smullen. Of niet? Zij vindt het eigenlijk een beetje te krap hier al. Maar ja. Dat maakt mij het nou uit. Komt echt gewoon lekker zwemmen. We zijn aan het eten. Komt goed. Manon moet lekker een duik nemen in het water. Ik lag net zo lekker, maar ja. Het water kan ook heerlijk zijn. Dus we gaan nu even richting het water. Lekker een koude duik nemen. En eerst pas stap in het water. Is altijd faya, altijd ijskoud. Maar als je eenmaal erin ligt, dan is het heerlijk. Nu met mijn voeten erin, ijskoud. Manon volg, of blijf je daar? Het is koud. Waarom ben ik nou helemaal spelen met naam? Ja, lekker. Heerlijk. Goed uitzicht hier al. Niet al te druk. Heerlijk. Ga jij erin? Moet ik je dat maken? Nee, je moet me dan wel filmen. Moet ik je wel filmen? Ja. Oké, ik ga jou filmen. Mijn eerste duik vandaag. 1, 2, 3. Als een poedeltje zwemt ze in het water. Nog net met een hoofdje boven water. Kijk eens. Jezus, hé! Ik volg het wel. Heerlijk. Zo, we zitten nu heerlijk aan het zwembad. Manon is hier ook. Kijk eens hoe relaxed, lekker rustig. Geen last van niemand. Uiteindelijk nog samen. Even serieus, Manon was zo enthousiast over het zwembad dat ze net gewoon tegen een glazen deur aanbotste. Ze dacht dat dat de opening was en ze botste keihard er tegenaan. Ik ging helemaal stuk, ik zweer. Maar dan schaamt zich nog steeds een beetje. Ze is helemaal, staat helemaal perplex. Ik ga nu even mijn vlog bewerken, zodat ik het meteen online kan gooien. Want hier in het hotel hebben we niet echt goede internetverbinding, dus we moeten steeds naar een internetcafé om het te uploaden. Dus ik ga even snel bewerken. Manon gaat lekker zonnen en zwemmen. En nadat ik klaar ben met het bewerken, ga ik ook heerlijk zwemmen. Tranquilo, tranquilo. Lekker relax. Geen last van niemand. Manon daar in de verte. Nope, ik blijf hier lekker op een bankje. Heerlijk. Schatje. Ja? Wist je nog net? Wat? Toen je tegen het glas aanbotste. Oh, leuk! Je schaamde je. Ja. Ja, hè? Ja. Weet je wat ik toen had moeten zeggen? Je hoeft je niet te schamen. Nee, dat hoeft niet hier. Bak het open, no way from the bak. En daarna ben ik footsie hier. Weet je wat ik? Maar dit was het glas. Dit is het glas. Wij liepen naar de deur. Ik liep gewoon tegen de deur gegaan. Oh my god.
Excusez-moi, madame, mademoiselle. Ça va? Ça va? Ça va? Oeh, daar ging bijna een nieuwe telefoon op de grond. En wat is er tussen die spleet zou vallen? Tussen deze spleet. Dan ben je firegoing. Dan zeg ik, ik hoef me niet te schamen. Dan moesten ze die vlakken. Nee, dat hoef ik niet. Ik hou van roomservice. Ja toch, jij ook? Schatje? We gaan heel even trekken iets. Voordat we gaan avondeten. En mijn vrouwtje kwam op het goede idee om een pizza te bestellen. Ja toch. Ja toch. Ja toch. Pizza margarita. Heerlijk, waarom ga je dichterbij? Omdat ik anders ver weg zit van de pizza. Oh. Ah. Je hebt honger, hè? Ja. Oké, okay, we gaan nu heerlijk smullen. Ja. Heerlijk. Heerlijk, heerlijk. Let niet op het ongezonde wat we eten. Want wanneer we terug zijn in Nederland, ga ik weer aan mijn lijn denken. Ga ik weer gezond eten, healthy food. Ja toch. Bon appetitje, por favor. Het is inmiddels avond. En jawel, jawel, we hebben genoten vandaag. We zijn net terug van het centrum, we hebben heerlijk gegeten. En ik lig nu lekker op bed. Hoe heerlijk is dat? Na zo'n lange dag. Het is altijd lekker om op bed te liggen. Weten dat je gaat pitten. Lekker, lekker. Ja toch. Het was een lange dag vandaag. En ik ga nu heerlijk slapen. Ik ben kapot. Het is eigenlijk best wel vermoeiend. Ontspannend, maar tegelijkertijd ook vermoeiend. We gaan laat naar bed. We staan vroeg op. Maar ja, we hebben genoten. Dus dat is het belangrijkste. En wat ik nu ga doen, is lekker slapen. Hoe vaak heb ik dat al gezegd? Best wel vaak, maar ja, uit. Bedankt voor het kijken. En hopelijk zie ik jullie de volgende keer. Ciao, ciao. Oh my god, if I die, I'm a legend. Oh my god, oh my god.